This is the energy vibration lezen voor al de Schorpionetje mensen die zijn jaardag van oktober 30 tot en met 5 november 2017. Het is het wordt gewoon zeer, zeer positief jaar voor jullie vanwege doordat jullie krijgen die energy vibration van de raad van fortune, oké? Jullie krijgen de energy vibration van de raad van fortune en dit is zeer positief, oké? Dit is echt een zeer, zeer positieve situatie. Dus met de energy vibration van de raad van fortune, het is Halloween. Sommige van jullie in Nederland doet Halloween feestjes. Hier in de Verenigde Staten is het Halloween op dinsdag. Dus gefeliciteerd aan iedereen die zijn jaardag vanaf 30 tot en met vanaf 30 oktober tot en met 5 november. Dus voor jullie is een geluk dat je heeft niet verwacht jaar voor jullie. En dit wordt zeer, zeer positief. Oké? Met de geluk dat komt in, krijg je ook hart. Mensen ga je even, weet je, als mensen geluk hebben, dan daar zijn mensen die haat je voor whatever reden is het. En dat is jaloezie. Er zijn heel veel jaloezie rond jou. Wees voorzichtig wat je doet en hoe je doet en met wie. Vanwege dat er is heel veel jaloezie rond jullie nou. Pas even op met de mensen rond jou in de jaar 2017. Ik moet best wel tegen jullie zeggen, sorry. Ik was sick. Ik had de verkouden en dat soort van dingen. En ik had heel veel dingen. Ik zit te verhuizen en dat soort van dingen. Dus daarom was de lezen een beetje korter. Maar het wordt veranderd. Ik ga het even doorgaan met een lezen en veel meer informatie gaan geven. Ik moet even drinken van mijn keel. Oké. Leuk. Het wordt een heel gelukkig jaar. De energy vibration van de geliefde komt 2 keer uit. Oké, de geliefde. Het komt uit 2 keer uit, maar als je bent op zoek naar je tweelingziel, je gaat even zien dat dit jaar is de jaar om iedereen zijn tweelingziel om te vinden. Oké, dus we gaan even bekijken naar de mensen die is geboren op 30 oktober. Hier krijg je beoordeling, maar maak geen zorgen. Het is een jaar dat je gaat even vinden. Informatie gaat naar je toe komen. Zoveel informatie. En je krijgt hulp van mensen. U krijgt hulp van mensen. Heel veel hulp. Klein beetje hulp van hier en daar. Maar je krijgt hulp van mensen. En zoiets is, de universe gaat even aarde engel naar je te sturen om jou om te helpen. Jullie gaat echt leuke netwerk gaan maken. Jullie gaat connect met andere mensen. Andere mensen wil even connect met je. De mensen wil echt dat je bij ze in zijn team en dat soort van dingen. Het wordt een zeer, zeer positief jaar voor de mensen die dat is geboren op 30 oktober. Heel veel huwelijks worden aanvragen, samenwonen, netwerken, samenwerken, in ondernemen en dat soort van dingen. Positief. Heel veel mensen krijgen nieuwe baan in dit jaar.
is gewoon echt positief. Whatever de beoordeling is, whatever informatie dat komt naar je toe, je krijgt ook help. Mensen gaan je helpen. Mensen gaan je even in connectie met anderen. Mensen willen je connect met jou en dit wordt zeer, zeer positief. Als je gaat even verder voor de mensen die is geboren op Halloween, omdat dat vieren wij nou 31 oktober. Het is altijd Halloween in de Verenigde Staten. En gefeliciteerd aan iedereen. Je krijgt die energy vibration van de emperor. En dit jaar is een jaar van promotie voor heel veel van jullie. Heel veel promotie. Heel veel mensen krijgen ook situaties met zijn vader en dat soort dingen. Maar het is best wel goed. Heel veel vrouwen gaan echt je tweelingziel even ontmoeten. Heel veel connectie met mensen. Het is een jaar waar heel veel connectie. Heel veel mensen gaan zichzelf terugvinden. Heel veel mensen gaan liefde vinden. En voor de mannen, je gaat je tweelingziel vinden. Voor de vrouwen ook. Je gaat je tweelingziel. Tweelingziel. Niet soul matches. Maar tweelingziel. Dat is de opposite polarity van wie je bent. En heel veel mensen gaan connecten met zichzelf. En realiseren dat, weet je, ik zit hard met mezelf om te doen. Maar ik ben best wel een goede persoon. Oké? Dat soort dingen. Je gaat even opnieuw leren om zelfgenezen en zelfliefde om jezelf om te geven. Dus dit is een zeer, zeer positief, goed jaar in de liefde. Als we gaan even verder, we gaan even kijken. En we hebben de energy vibration van de liefde. En dit is een waarschuwing voor de mannen en de mensen. De mannen die hebben een relatie met iemand die is een waterman, tweeling of weeskal. Wees voorzichtig met deze vrouw. Deze vrouw is niet eerlijk. Deze vrouw werkt met de negative energy, lower energies. Deze vrouw zit jij te manipuleren zonder dat je het weet. En hier zie je de vrouw. Zie je hoe ze zit je te hakken door de maag, door de bouw. Dat is wat ze zit je om te doen. En je ziet het niet. En je wil echt je rug aan deze vrouw even. Je wil deze relatie even achterlaten. Maar is zoiets als ze zit je daar vastgebonden. En dat is door negatieve dingen. En de manier dat mensen doen dat dingen is dat ze zet slechte dingen in je eten. En dat is ook, ze manipuleren je. Ze kan ook je kleden meegenomen met je gezweten. En probeer je te manipuleren. En hier wil je je rug even terugzetten aan deze relatie. En je kan het niet doen vanwege. En ik vraag jullie om even de Universal Angels en je Guiding Angels. Vraag voor hulp om even deze persoon wel van jou los te laten. Vraag Archangels Michael. Vraag de Fire Dragons. Vraag de Lord of Karma om genezing, om jou uit deze relatie los te laten. Want hier zit je rug hier teken. Als we gaan even verder, we hebben de energy vibration van de mensen die zijn 2 november is geboren. En dit is een goede jaar voor jullie. Omdat jullie gaat op een nieuwe pad. Jullie gaat een nieuwe pad in je leven verbreken. Een nieuwe pad. Jullie gaat in verschillende manieren. Omdat dit is een lezing voor iedereen. Dus op verschillende manieren. Je gaat op een nieuwe pad. Vanwege of iets dat is zo slecht tegen jou geworden, gebeurd. En wat gebeurt hier is dat je zet je rug hierachter en je gaat even vooruit. En voor sommige mensen, je geluk zit buiten je gewoonteplaats. Je geluk zit buiten je gewoonteplaats. Als je zit liefde in je gewoonteplaats om te zoeken, het staat daar niet. Het zit buiten je gewoontestraat of waar je woont nou of waar je bent geboren.
het zit daar buiten. Dus de liefde zit niet daarin. Dus ga even buiten je omgeven om even de liefde te vinden. En je gaat even weg van waar je woont nou. Voor heel veel mensen. Je gaat even op een nieuwe pad. Sommige mensen gaan nieuwe mensen ontmoeten, nieuwe relatie. Sommige mensen gaan nieuwe samenleven, contract aannemen. En sommige mensen gaan echt veranderen van baan, carrière, veranderen van woonplaatsen. This is the year voor jullie. En ze gaat even verder voor de mensen die zijn geboren op 3 november. Gefeliciteerd met je verjaardag. Dit is zeer positief vanwege dat situatie dat staat bij jou in groepsorganisatie en dat soort dingen. Dit is hiervoor. Dus een laten netwerken en laten connectie met andere mensen. Het is een positieve year om even groepsvorming te doen. Connection, samen, working connection. En dit is een positieve year, want je komt tegen de juiste mensen. Je komt echt tegen de juiste mensen. En deze mensen gaat je echt begeleiden. Dus voor sommige mensen, het is een tijd wanneer groepsorganisation mensen gaat zien hoe je bent onterecht beoordeeld. Je was onterecht beoordeeld. En door dat onterecht beoordelen, die zag wat is gebeurd. En is nou op de ogen om wat is gebeurd. En die reikt een hand uit om te zeggen, onze excuses, we hebben dit niet gezien. En jullie moeten het accepteren. Omdat soms, en wat gebeurt in jullie geval is dat mensen zat keihard tegen jou te liggen. En nou eindelijk een groep van mensen hebben de waarheid naar een situatie gezien. En die reikt de hand uit en die gaat alles om jou te doen om te helpen. En zeg maar, je accepteert die apologies. En laat het, verwijder het van de slate. Gebruik een nieuwe slate. Gebruik een nieuwe schrijfblog. En geniet van je leven. En accepteer de aanuitreiking wat deze mensen hebben tegen jou gedaan. Oké? Soms is het niet de beste mogelijkheid om dingen. Maar dit is best wel goed. En accepteer omdat de mensen wil gewoon een nieuwe start. Die wil gewoon echt zeggen sorry. En open up en accepteer. Ik ben iemand, als mensen zeggen sorry tegen mij. En ik heb altijd sorry gezegd als ik ben iemand, ik lijk keihard, maar ik heb een heel kleine hartje. En ik hou niet van hard tegen mensen op te gaan en dat soort dingen. Dus ik voel me altijd schuldig. Dus ik heb altijd in relaties en zo. Ik ga niet naar mijn bed boos als ik heb niet sorry gezegd of even de situatie uitgepraat. Omdat ik heb echt een zachte hart. En in deze geval soms is dingen tegen jou gebeurd en je moet gewoon accepteren als mensen vragen voor vergeving. Oké? Ik ga even verder met de mensen die is geboren op 4 november. Het is die energy of de liefde, maar ik gebruik justitie, omdat het is balans, een balans in liefde. Whatever de situatie is voor jullie, die zijn geboren op 4 november, het wordt zeer, zeer positief. De raad van fortune met geld komt naar jullie naartoe. Dus de year, na je verjaardag ga je even zien. Het is de meest gelukkigste jaar voor jou ooit. De jaar 2007, dat komt binnenkort op. Want na je verjaardag is wanneer je nieuwe jaar voor jullie is begonnen. En dat is de jaar 2017. Dus je begint nu de jaar 2017, 2018. Dus het begint in 2017 en het eind in 2018. Dit jaar voor jullie, voor de mensen die geboren op 4 november. Dit is de meest gelukkige jaar. Dit is ook de week van de nummer 40 week. En jullie is geboren op 4 november. En jullie krijgen het meest gelukkige jaar in de komende maanden tot je volgende verjaardag.
Dit is zeer positief. Geluk is wat je krijgt. Geld is wat je krijgt. Heel veel geld is wat je krijgt in dit jaar. Als we gaan even verder, we hebben de energy vibration voor de mensen die zijn geboren op 5 november. En wat hebben wij hier? We hebben de energy vibration van succes, victory en triumph. Dus sommige mensen krijgen succes, sommige mensen krijgen victory en sommige mensen krijgen triumph over dingen dat is gebeurd met jou. En je gaat echt een feestje gaan bouwen. Je gaat echt blij met jezelf. Je gaat even in je veld voelen. Je gaat jezelf voelen als daarvoor. Je krijgt geluk. Je begint te houden van jezelf. Alles wat je hebt de laatste tijd niet kunnen doen voor jezelf. Dat gaat even voor je gebeuren. En je krijgt die energy vibration van goede nieuws komt naar je toe. Goed positief nieuws om jou te laten weten dat je heeft alle obstakels dat je hebt meegelopen. Het is nou opgelost. En hier ga je vooruit volop in. Vooruit volop in. Je leven wordt heel positief. Goede nieuws, positief nieuws. En jullie gaat best wel op een goede punt. Dus zie wat ik heb hier bedoeld. Sorry. Dit is zo fantastisch. Drink koffie. Dit is zo fantastisch van Wekelijkse doordat je ziet hier al zeer positief de jaar 2017 voor jullie verjaardag mensen. En dat is absoluut behalve van de mensen die zijn in relatie met de luchtmensen en dat is de waterman, de weeskal en de tweelingziel. Je hebt wel een probleem. Jullie mannen hebben een probleem met de vrouw. En je moet jezelf loslaten van deze relatie. Omdat deze relatie is even niet gezond voor jullie. Wat speelt hier aan de hand voor jullie is dat deze vrouw is een manipulerende persoon. En deze vrouw manipuleer je door iets in je eten te zetten. Dat is de enige manier dat mensen andere mensen manipuleren. En of abuse. Maar dit is meer dat deze persoon sneaky. Ze doet het zodat je niet weet, omdat je weet niet hoe deze soorten dingen werken. En er is zoveel en ik moet wel ik moet wel informatie aan jullie even geven om zulke dingen. Omdat sommige mensen zijn nuttig. En wanneer ik zeg nuttig, dat betekent dat je realiseert niet hoe mensen kunnen manipuleren. De energies en manipuleren jou, oké? Want die doet het in heel slechte manier. En manier dat je het nooit gedacht dat het gebeurt, oké? Dus ik moet de video even gaan openen en laten jullie weten hoe de mensen bepaalde dingen doen. En dat het is zeer belangrijk wat je eet, waar je het eet, vanwege dat er zijn dingen dat gebeurt dat ook mezelf denk, wow, oké? Maar het is Nederlandse man, jullie Nederlandse man zijn heel nuttig. Jullie geloven in niks. En jullie moeten, en niet alleen Nederlandse man, maar meestal mannen, geloof niet in de rare, die unseen world. Maar het is daar, oké? En dat wil ik tegen jullie zeggen. Maar de liefde wordt zo krachtig in deze week voor jullie verjaardag mensen. De liefde is zo krachtig. Het is ongelooflijk hoe krachtig deze week is. En de jaar begint voor jullie. Van wekens liefde. Alles, je tweelingziel. En je bent op zoek naar je tweelingziel. Niet je soulmate, maar je tweelingziel. Het gaat gebeuren. Eerlijk. Oké? Eerlijk. Jullie gaan trouwen. En het wordt zeer positief. Is een jaar dat is zo positief. Dat het is zo ongelooflijk. Bijzonder.
dit jaar is. Vanwege doordat heel veel mensen worden je wordt gevraagd om te gaan trouwen. En dat is best wel goed. Heel veel mensen, andere mensen krijgen, sommige mensen krijgen om te gaan trouwen. En sommige mensen krijgen goede werkrelatie. Oké, dus sommige mensen gaan trouwen. En sommige mensen krijgen partnerschappen, which is samen wonen. En sommige mensen gaat echt trouwen. Sommige mensen gaat een civil union in, waar je gaat even samen gaan wonen. En sommige mensen komen best wel met een goede relatie. En deze relatie met deze man is je tweelingziel. Ja, deze relatie met deze man is je tweelingziel. En het is niet alleen mannen, is voor allebei mannen en vrouwen. Jullie gaan heel veel gaan trouwen. En als je gaat even verder, meestal van jullie relatie, je geliefde komt vanuit je woonplaats. Je geliefde komt vanuit je woonplaats. Meestal van jullie geliefde komt vanuit je woonplaats. Oké? Dus bekijk niet in je woonplaats, omdat daar lag je tweelingziel niet. Die lag buiten je woonplaats of in het buitenland. Oké? Heel veel van jullie gaat reizen. En heel veel van jullie gaat reizen. En jullie gaat op vakantie, zie ik. Meestal van jullie gaat op vakantie. En het is een leuke tijd. Jullie hebben echt een leuke tijd op vakantie. Jullie voelen jezelf goed. En jullie komen in aanraking met heel veel leuke mensen. Heel veel goed connectie. Happiness, geluk. Je voelt je gelukkig in je leven. Geld komt in je leven. Heel veel geld. Sommige mensen krijgen situaties mee te maken met beauty industry. That sort of a thing. That beauty industry ga je even vragen om even haar of make-up of that sort of a dingen om te doen voor ze. Expensive. En andere mensen krijgen uitnodiging van onder duurde zoiets is dure horloges, oorbelletjes en zo. Maar je gaat even werken in dat soort of beauty en luxe product industry. Die gaat je even vragen om ze spullen even om te gebruiken. Om even sales of promotie te doen voor ze. En het gaat je best wel lukken, oké? Ja, het gaat je echt best wel lukken. Dus dat gaat even goed voor jullie. Het is een zeer positief jaar. Geld is daar geen problemen met geld. Geld is en wordt geen problemen. Wordt echt geen problemen. Whatever de geld, whatever de situatie dat speelt, het wordt geen problemen. Het wordt echt wel goed. Je bent op de goede pad, de goede richting in je leven. Liefde en geld is absoluut geen problemen. Goede nieuws komt over je financiële situatie. Je krijgt best wel goede nieuws over informatie komt naar je toe. Financial nieuws komt naar je toe. En als mensen op zoek verwacht permits, vergunning voor je zaken. Je gaat het krijgen. Als jullie verwacht op informatie over helpen. Investeren, helpen, dat soort dingen. Je gaat het best wel krijgen. Financially, jullie gaat echt goed. Als je begint zacht this year. Als je begint, whatever je begint in this year 2017 voor jullie. Het gaat je best wel lukken. Dit is een zeer positief year.
En de laatste card wat ik heb, want het is Halloween week. Het is de energy van de moon. De energy van de moon is a good, zeer positive energy van wekens doordat wat gebeurt hier met de energie van de moon is dat je krijgt best wel, die laat je weten dat alles wat je geeft uit, je krijgt wel terug. Oké, dus als je geeft iets uit, dat gaat iemand anders helpen, je gaat het wel terugkrijgen 10 keer daarover. Oké, niet vergeten dat jullie energie is de raad van fortune. De raad van fortune. En daarom is het dat jullie krijgen zoveel geluk in je leven en geld en alle dat. Dus dames en heren, het gaat jullie wel winsten en een positive week. En ik hoop voor iedereen dat jullie een goede tijd hebben vanwege deze leuke weken van de week van Halloween. Dus, namaste. Niet vergeten om te luisteren naar je Sun, Moon en Rising sign. Omdat daar staat veel meer informatie. Dat kunnen jullie helpen. Dat tot volgende week.